Ik broekte op een gegeven moment alleen nog maar om net ziek te worden. Het moment van schaatspak naar maatpak, zoals ik het wel zien in lezingen, dat ging eigenlijk direct even te hut. Ik word een gauwmakelaar, ik kon heel gauw meer en geheel verdienen. Maar ja, ik viert echt een heel soort ding. Als je natuurlijk tot let onder pimpel bist en met de noors vol kook, ja, dan is dingen vierten. Dan moest je, als je dan de orenduis te let bij een notaris bist, ja, dan valt dat op. Dat is gruwelijk misgaan. Waar moet ik dan denken? Wat broekt het? Hoe ging dat? Ja, ik begon met cocaïne en toen werd het amfetamine en eigenlijk altijd een ding om je stemming te bepalen. Als je iets hebt om die stemming te bepalen, nou dan jou die op een briefje, als het dan langer nog met trog is, dan bepaalt het die stemming niet meer, want dan moest meer gebroken. Nou, op een gegeven moment dan moest afvallig gebroken, dan kan je niet meer betalen of dan ben je de hele dag bezig. Ik broekte op een gegeven moment alleen nog maar om net ziek te worden. Want dat is verslaving, dat is het eindtraject. Dat ik net hier koppijn kreeg, dat ik net zagrijnig werd, dat ik onder de meesten kon. En dus ik heb hier een brookt, weet ik veel, honderden euro's in de week om net ziek te worden. Want hoe zag je leven toen uit? Het werk weer voort, het bedrijf wie eigenlijk... Nou ja, op een gegeven moment dan doe je niks meer. En dan heeft je nog een paar meisjes om die heen. Waar ze wat contact mee heeft. Maar een heel soort mensen die bloeien dan voort. En wat was het kantelpunt? Wanneer zei je van Blinder, dit maakt anders? Toen mijn zoon dat ik een beetje begon te ervaren. Ja, wist hij dat er nooit mezelf willen worden zijn, maar ik had net het idee dat hij trots op zijn huid weer. En wist huiden willen altijd een trots voor de band wezen. Dat ze voor zijn best en dat ze mijn vader heeft en zo. Maar dat wie vieren van. Dat wie ik wel een emotionele en sterke stok achter de deur dat ik terug. Want ik ben wel een man van, ik wil net graag verliezen. Helemaal net. Ik stond natuurlijk al jaren, 14 jaar lang in het verlies. Dus om eruit te komen, ja, ik mag wel zeggen, dat had ik wel 14 jaar door. Maar nu is het de Sabi. Hoe is het leven nou? Ja, het leven is fantastisch. Ik kan er echt van alles genieten. Ik neem mijn plezier een dag vrij om hier om uit te werken. Zo ijdel ben ik dan ook wel weg. Om even cent te leren van ja, ik heb maar 61. Maar hij het domme dingen deelt, maar hij er weer. Ja, ik heb de koppen beter bij dan ooit tevoren.